Moet ik zeggen, dat ooit een foto met mijn ziel langs, dat weet ik een donkie. Wat u weet. Ja, nee, kijk, met de donkie ga je niet makkelijk hemel toe. Nee, dus dat pad dat voor hem gesloten is. Mijn opa Om die waarheid te zeggen, het is amper net één figuur wat op aarde geleefd het wat met die drek kon weg. en ik ken niet die figuur niet. Nee. Want mijn opa had gezegd, hij is een mooi dingetje als een jonkers. Maar als hij 8 dagen uit te spelen moet gaan, hij rust nooit weer uit. En hij zei daar zo'n mensen en die samenleving wat net zoals dat donkey is. Hij zei, als je hem aanspannen ziet, moet je hem uitspannen zien weg. Ja, je moet hem altijd zoeken. Nee, nooit de donkie in je hand. Nou, zo heb ik dat donkey gekend. Ik heb om 7 jaar gereden. Die smarten wat ik met hem gehad heb, is nou hier nog niet. Als een tijd voor mij, ik heb een hele boek geschreven daarover. Heb je om een donkieboek geschreven? Ik heb geschreven voor die donkie, want kijk, als je nou een donkie mooi nagaan, ik heb het gezien later aan. Een donkie, als je nou wel kijkt naar zijn vingeren, kijk naar zijn oren, je zal nooit zien dat hij prachtig naar iets kijkt, zo om zijn oren zien te doen. Met andere woorden, hij is als een telescoop, wanneer hij nou vingeren schiet, maar dan is zijn oren op die plek. Nou ja, zo heb ik natuurlijk nu 7 jaar ondervinding. Hij heeft mij afgegooid naar het wonderhebel, want hij slaapt eerst en als hij wakker wordt, gooi je af. Hij schrik om wakker, ja. Nou rijd ik van die school af, ik kan hem misschien hier die incidentje vertellen. Ik rijd van die school af, ik kon me niet meer afgooien met waarschuwing, want ik heb nu 7 jaar gereden. Ze hebben me nooit afgooien. Maar dan maak ik me eerst niet slaap, samen doen. Maar het is een tijd, kijk hij door zijn oren, wat maak ik? Nou, Was het dus zelf naar die donkie als gaan? hij nu ziet dat ik slaap, dan weet hij nou zeker aan ze op zijn beste mee afstaan. Nou zat nog maar zo, ik rijd 3 mijl, ik is ook moeg en die zon is warm. En nou slaapt hij de visant die onder een recentjebos net die langs je pad. Nou, iemand nou al een visant kent, weet het, met de gedreus hij opstaan. Ja, op die laatste oom. Heerlijk, als hij opstaat, gaat hij de aarde vergaan. En dan wordt die donkie wakker en toen jij wakker wordt, dan is die donkie weg. Ja, je val hier in de gat in die lucht dag. Ik greep naar die bloody ding om te proberen om zijn nek in de handen te krijgen, maar hij is lang al weg. Ik vat hier aan de lucht lichten. En toen ik zo voelde het voor mij, ik is nou bij en nader, ik vat aan die visant in plaats van die donkie. Want ik ben die lucht hier aangestuurd, ik is bij en nader aan die visant, dus daar werd die donkie weg. Ik slaap me hier op die gruislippen neer en toen ik naar neerval. Ik is ook maar een mens die besluit ik nou maar kijk hier maar daar wrachtig een of ander tijd met die vergelling aan hierdie donkie. En dan kijk ik klippen zo, vellen bij elkaar gemaakt, kijk wat er op het knieën past en die dagen zit niet aan stuk het toegepast en toen heb ik nou besluit. Net hier vrek die vandaag. En daar is een vouwbosboom, ik heb een goede halterriem gehad, ik maak hem los en maak hem van. Nu vat ik klippen daar bijklippen. Ik wil nooit doodgooien, want ik wil nooit die plezier hebben om hem volgens Bijbel te stenen. Dat is nee, iemand wat donkie kent van mij weet. Elke school dat ik me gooi, dan trek je zo'n schil uit. Dan gooi ik hem mis. Toen wordt al die boomse bassen afgegooid. Dan gooi ik iedere keer halterriem af, toen zit donkie los. Toen besluit ik je vloek. Ik zie je op een andere manier krijgen. Ik maak nog dat niks gebeurt, jongens, het vrede. Ik schrijf me een goede, ordentelijke kiri. En ik klim op. Nou weet ik slaap voor een 100 keer gereden, val in slaap. Nou zat ik heb die kiri weggevat hier zo zien. Ik was nou net wat in met slaap. En dan rijden ze aan. Was ik nog maar niet te slapen. Maar natuurlijk zit ik bij oren weet nou precies. Kijk van mij daar nu. En toen regende ze rechte moment, dan wil ik hem net hier slaan waar ze oor is gekomen, kom je eerste plek waar je hem kan doodslaan. De andere plek is allemaal zo hard, daarom het soms zo'n hond, ze die steen niet door te slaan met de kaken weer. En ik trap vast net zo hard schop die aarde en ik kerf af. En ik trek zijn kop zo staan. En ik slaap niet in mijn Wat te slaan om nou laatst zijn kop ja, zij komt voorbij. voorbij met niet schreef, want daar is mijn licht uit. Ik val toe af.
vanaf morgen dood. Lang gevat, toen begon ik met laven en wrijven en dus. Toen voel ik nergens niet helemaal dood niet te staan. Ik op het einde is het toch jong. Van jou zal ik niet te jagen om aan het verder is te jagen. Maar ik moet je opgetlummen. Maar ik het geweten is die overwinnen. Ek het gedink dis net ons in Suidwes in die Kalahari en in die Nami wat 'n donkie regtig ken, maar regtig oom ken hom asof oom daar gesukkel het met hom. Nee, regtig, kijk, en daai manier die ergste van alles, as jy op jou kwaadste is, en jy gehaal hom om in te spannen, van jy moet om sy nek met sy met jou rechterhand, met jou linkerhand aan sy lip, en dan kom jy nou met hom so om na die tuig toe. En as jy vaststeek, dan vind jy uit, hy is 'n halfduim te ver. Jy sal nooit meer. Ja, jy moet die waar aansleep om jy by die donkie te kry. Ja, nou dat trek of so nie meer weer raai. Ek tel hom op, reg op en dan as ek hom neerslaan, dan trap hy op my voete. Hy is net door my stikken. Nee hoor, dan moet ek geskiedenis geskryf.